morning. Het is vandaag vrijdag en Nauti is net opgehaald door Niels' oudste zus. Die gaan samen even wat leuks doen. Jongens, die slaapt, dus doen we een beetje stil. En wij gaan voor Nauti een nieuw bedje in elkaar zetten. Die is gisteren binnengekomen, dus het kwam wel goed uit dat Nauti eventjes meegenomen wordt op pad. Zodat wij dit ding even in elkaar kunnen zetten. Dus dan hopen we dat we hem in elkaar krijgen voordat Nauti terugkomt. En dan ben ik heel benieuwd hoe die gaat slapen in een eenpersoonsbed. We hebben gelijk gekozen voor een eenpersoonsbed. Want we dachten, als we zo'n peuterbedje doen, dan moeten we misschien na een aantal jaar weer overzetten naar een nieuw bedje. Dus we dachten dan gelijk een eenpersoonsbed. Nou, wij gaan eventjes aan de slag. Joas is ondertussen wakker geworden. Dus het oude bed van Nauti gebruiken wij ondertussen even als box. En we zijn al een aardig eind op weg. Dus nu gaan we even de andere kant vastzetten. Staat. En ik denk dat ze zo meteen terugkomen. Dus dan gaat hij gelijk vanmiddag lekker eens een beetje slapen. Goed gedaan, Nelis. Gracias. Dan kan je nu zelf, hè? Dan hoeven we je niet meer eruit te tillen. Wauw, dat is mooi. Stop een keer. Kijk daar. Ja. Met een huisje, hè? Ja. Jouw eigen huisje. Nog een beetje lood. Veel van die auto's. Ja, had ik meer voor. Eet smakelijk, hè? Smakelijk. Wij zijn bij het makblokken weer. En nou, het gaat door de tunnel. Joas ging net ook. Hij wilde ook weer, denk ik. Ga maar. Ga maar naar Joas kruipen. Hey. Hi. Kijk, kom. Nou, ga jij voorop? Dan komt Joas achter jou aan. Ja, ik ga voorop. Oké. Joas ook achter jou aan. Niet te snel gaan, kan hij jou niet bijhouden. Daar komt hij. Kiek, kiek. Joas. Kijk, wel grappig. Ik ben hier dus vroeger wel eens geweest met school. En ook met mijn oude oppaskindje ging ik hier regelmatig heen. En buiten heb je allemaal diertjes. Schapen, varkentjes, kippen, konijnen. Een speeltuintje. Niet zo hard tegen Joas aan botsen. Tegen mij aan botsen. Nee, kom. Als jij iets naar achter gaat rijden, gaat Joas er achteraan. Die kant op. Sturen, sturen. Ik ga deze kant. Ja, ga jij die kant? Ja. Ik ga die kant. Oh, er wou nog iemand weten van wat merk dat was, hè? Oh ja. Ik moet erop staan. Nauti, pas op, pas op, pas op. Goedemorgen. Goedemorgen. Het is, even kijken, zondag. Ja, het is 6:30. Nauti is even een filmpje aan het kijken. En wij zijn wakker geworden bij mijn ouders, want Niels is een weekendje weg met een vriend. En wij
slapen dus dit weekend een nachtje bij mijn ouders. Ik heb hier geslapen in mijn oude slaapkamer. Noot, die heeft daar geslapen. Oh, zo. In die kamer die nu groen is. En Joas slaapt in de slaapkamer van mijn... Of de oude slaapkamer van mijn broertje. En Noot heeft heel goed geslapen. Hij werd eerst een keertje om 6:30 wakker. En daarna is hij weer gaan slapen tot 6:30. Want om 6:30 gaat ze pingwing op groen. En Joas die slaapt meestal tot 7:15, 7:30. Dus hij ligt nog eventjes, denk ik. Is het een leuk dagje gehad? Ik ging nadat de jongens op bed lagen hier thuis. Toen was mijn vader thuis. Toen ging ik met mijn moeder en mijn broertje lekker lunchen. In de middag gingen we op de fiets naar de kinderboerderij met de jongens. Dus dat was heel gezellig. Oh, in de ochtend kwam Patricia, zijn oud-klasgenootje van mij, kwam langs. En die heeft wat leuke portretfoto's van de jongens gemaakt. Dus die zal ik ook even in de vlog zetten. Ze zijn echt heel leuk geworden. Zometeen gaan we even lekker ontbijten. Een broodje eten straks. Ik wil een stukje maken. Wat ben je? Stuk aan het maken deze. Nee joh. Ben je mama's telefoon een stuk aan het maken? Ja. Nee, dat meen je niet. Dan ga ik jou grijpen hoor. Dan ga ik jou grijpen. Wat ben je aan het kijken? Een robot. Robot? Robot Carpoli. Nou, ja. Wat gaan we zo doen? In bad. Lekker in bad. Bij opa en oma. In een nieuwe badkamer gaan we lekker in badje. Jongens ook. Yeah. Oh, ik ben al een douche geweest. Is jouw al een douche geweest? Wat is dat nou daar? Ja, dat is het weerspiegeling van het water. Het is een soort schaduw van het water. Huh? Ja. Hallo. Goedemorgen. Vrijdagavond en wij zitten in de auto. Wij zijn onderweg naar Brabant. We zijn er al bijna. Want wij hebben vanavond een feestje. Vrienden van ons die zijn vandaag 5 jaar getrouwd en die geven een feest. Danielle, Nielse oudste zus, die is bij ons thuis. Die slaapt bij ons voor de jongens. En wij slapen een nachtje in Brabant, in Uden. Alleen ik dacht dus, ik had het via booking.com geboekt. En ik dacht dus dat het bij mensen thuis waren die ja, een soort van vakantiewoning hadden of ja, hoe heet dat, een zomerhuisje. Dat daar zeg maar het verblijf was. Alleen het is dus echt bij die mensen thuis. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Maar goed, waarschijnlijk slapen we er toch maar een paar uurtjes. En dan, het is ook zonder ontbijt, dus morgenochtend gaan we gewoon weer rijden en onderweg eten we even. Maar goed, hebben we er zin in? Ja. Ja, ik ook. Wel leuk. Ik hoop dat de auto het weer redt, want we zitten weer eens in Brabant en onze tank die blijkt dus elke keer als we in Brabant aan te komen onder de 20% te duiken. En we zitten weer in de auto. Precies helemaal niks van gisteren gefilmd. Gezellige avond gehad, was heel leuk. Vrienden uit Horen ook allemaal weer even gesproken en gezien, dus dat was ook wel weer heel gezellig. En hoe was onze overnachting, ons verblijf? Ja, slapen bij opa en oma was het een beetje. Maar wel vriendelijke mensen. Maar er zat echt zo'n spin in de kamer. Dat is echt niet normaal. Ja, daar was jij wel een beetje bang voor. Ja, ik zei Niels, je gaat hem weghalen, anders ga ik niet slapen. En toen heeft hij er een van het doosje wat we vonden op een kast, heeft hij er overheen gezet. Dus toen ja, was het goed. Geen spinnen doden natuurlijk, dat is zonde. Ja. We zijn er niet voor niks. Anyway, we zijn weer onderweg. Nu naar een andere verjaardag. Een vriendin van ons is morgen jarig. De jongens die gaan ook gezellig mee. En Oud? Oh, heb je er zin in? Hebben we er zin in? Ja, ja, ja. Danielle die was bij ons thuis slapen. Ik weet niet eens of ik dat meer verteld had. Nou ja. Onze oudste zus die was bij die jongens. En dat was gewoon allemaal goed gegaan. Joas slaapt eigenlijk al een week best wel nou ja, niet slecht, maar wordt elke keer weer in de nacht wordt hij weer een beetje wakker. En dan ja, of hij wil een flesje of gewoon even knuffelen en dan ja, slaapt hij wel weer verder. Toevallig vannacht ging het gewoon helemaal goed. Ze hebben allebei gewoon lekker geslapen.
sinds Nout zijn nieuwe bed heeft, wordt hij af en toe in de nacht ook nog wel eens wakker. Maar we denken ook een beetje dat het komt door het lampje. Want we hebben dan zo'n pingwing en die gaat dan iets van een half uur of zo, gaat hij vanzelf uit. En af en toe wordt hij dus in de nacht wakker. En dan is de kamer natuurlijk pikken donker. Dus dan roept hij dat hij zijn lampje aan wil. Dus ik denk dat we van de week even gewoon een lampje gaan halen die gewoon de hele nacht aan kan staan. Nou, en Nout had ook gewoon lekker geslapen vannacht. Dus dat was allemaal gewoon helemaal goed gegaan. En nu op weg naar nog een verjaardag. Het is wel lekker dat de verjaardag gewoon overdag is. Ja. Dat is ook wel leuk dat die jongens gewoon ook mee kunnen dan. Er komen nog wat kindjes. Ja, dat denk ik ook wel. Ja, de verjaardagen tegenwoordig veranderen toch wel een beetje van 's avonds naar overdag. Maar dat vind ik helemaal niet erg. Ik vind dat wel chill ook. Ik heb een nieuw shirt aan van mijn eigen webshop. Alleen de bedrukking van dit shirt, dat was nog niet helemaal goed. Want hij moet eigenlijk echt een stuk kleiner. Ik wil hem eigenlijk ongeveer zo. Ja, hij was nog wel gewoon leuk om te dragen. En ook om een beetje te promoten natuurlijk. En ik zal de rest van de kleding ook van de week even laten zien. Het is namelijk best wel veel. En ik krijg deze week ook nog weer een bestelling binnen. Dus daar ga ik dan denk ik ook nog even op wachten voordat ik het ga laten zien. Dan kan ik het gewoon allemaal lekker in één keer laten zien. We gaan nog even lekker een stukje rijden en dan naar de verjaardag. Goedemorgen. Ik sta even hier in de keuken, want mijn camera ligt aan de oplader. Want die was weer eens leeg. Wij zijn eventjes wat voorbereidingen aan het treffen. Hierboven hebben we een heliumballon met 1. We hebben een taart gehaald. Wat is er? Wat is er nou? Nou, wij gaan in ieder geval straks naar buiten. Want we hebben een cake smash. Of we. Joas. Er worden wat leuke foto's van gemaakt. En we gaan lekker daarna even een taartje eten. Nou ja, bij Noutse cake smash bij zijn eerste verjaardag was niet zo'n succes. Want die had er niet zoveel zin in om die taart kapot te slaan. Maar Joas noemen we niet voor niets. Bulldozer Joas. Dus ik denk dat hij wel flink los gaat, maar ja, je weet het niet. Misschien vindt hij de ballon of iets anders veel interessanter en heeft hij er geen zin in. Maar goed, we gaan het zien. De taart ligt in de kinderwagen en we hebben zo'n houtschijfje mee waar de taart op komt. Een kleedje en even een kaarsje. Hey Boef! Wat ga jij doen? Ik ga jou pakken hoor. Ik ga jou pakken. Ik ga jou pakken. Ik ga jou pakken. Ja. Daar ben je. En nog een keer verstoppen. Nee hè. Nee hè. Nee hè. Waar is Joas nou? Kiki. Hey. Kika. Nou, dat komt wel hoor, denk ik. Ja, goed zo. Ga maar kijken. Dat denk ik ook, hè. Ja. Is het lekker Nout? Oh. Wij zijn bij opa en oma. En die jongens zijn lekker... Oma is zo ver. Ja, oma is er inderdaad niet. We zijn eigenlijk alleen bij opa. We zitten lekker buiten. Laatste weekend waarschijnlijk dat het super mooi weer is. Dus we genieten er volop van. Schuif er dicht, anders gaat Joas steeds naar binnen. Hey, Joas! Kijk tegen haar. Wat een bende maakt hij ervan, nou? Zie je dat? Ik zie het. Ik zie het. Ik maak ook een bende van. Samen, hè? Samen zijn jullie lekker aan het spelen hier. Ja, maar dat merk je wel. Nou, de foto's, dat was helemaal leuk vanochtend. Joas, die ging helemaal los in die taart en... Nout ging uiteindelijk ook nog even op de foto, maar die ging heel netjes met een vorkje eten, want die vond het niks dat zijn vingers vies werden. Oeh, daar gaat hij hoor. Rondjes. Nout neemt later ook een boot hoor. Het is heel koud het water. Maar Nout ligt lekker op het luchtbed. Een rondje. En Joas is aan het dansen of iets. Joas, ga je dansen? Dansen, dansen, dansen. Dansen, dansen, dansen. Ja! Pizza! Pizza!
kom nog even. Met deze? Ja. Ja. Lekker rood. Ja. Asje. Even deze. Ik ben bijna klaar met het pipje. Ja? En na mag jij. Oké. Het is vandaag dinsdag en ik ben even met de laatste voorbereidingen bezig voor Joost's tractatie. Aanstaande donderdag wordt hij 1 en ze gaan altijd op maandag en dinsdag naar de gasten houden. Dus vandaag mag hij tracteren. Ik zal even laten zien wat ik gemaakt heb. Het zijn hengeltjes met vissen eraan. De hengels die zijn van soepstengels. En tussen de visjes zit voor de wat oudere kindjes een doosje Smarties. En voor de kleintjes heb ik een doosje met rozantjes. Dus ik zal zo meteen even het eindresultaat laten zien als hij in elkaar zit. Kijk eens jongens, dit is hem geworden. Nou, helemaal leuk. Let's go. Kijk nou even hoe leuk. Ik weet niet of jullie het goed kunnen zien, want hij verspiegelt nog wel. En dit zijn de foto's geworden. Ik had ze heel groot laten afdrukken en toen kwamen ze binnen en toen dacht ik wel van, oh, dit is echt wel heel heftig voor aan de muur. Maar nu het eenmaal zo in die lijsten zit aan de muur, vind ik het toch wel heel erg leuk. Dat is de foto van Jonas en deze foto. Kijk, ik kan hier ook niet echt goed staan, maar kijk nou hoe schattig. Het is echt wel leuk, echt blij mee. Goedemorgen, het is vandaag weer woensdag. Ik ben in mijn salon aan het werk, laatste dagje. En ik had afgelopen week een klant die voor vandaag af zei. En ik had zoiets van, ik ga dat plekje ook niet meer opvullen. Of ik ga het niet meer op internet zetten dat ik een plekje vrij heb. Want ik wilde jullie nog even alle kleding laten zien. Nou had ik mijn camera oplader meegenomen. Kleding had ik mee, alles voorbereid. En wat vergeet ik thuis? Mijn camera. Dus ik film eventjes met mijn telefoon. Het zijn heel veel shirts, truien, sweaters en hoodies. Ik zal even het een en ander laten zien. Ik ga niet alles laten zien, of tenminste niet alles aantrekken. Want dat gaat me eventjes niet lukken in tijd. Maar ik ga wel het meeste laten zien. Ik heb ook niet alles wat op de webshop staat. Dus er staat nog meer op de webshop. Maar ik ga jullie gewoon eventjes wat laten zien. Deze bijvoorbeeld, die komt er ook op. Alleen bij deze moest nog een aanpassing gedaan worden. Want deze tekst moest een stuk kleiner. Ik denk dat die er ongeveer zo op komt. Ik wilde het gewoon als een klein detail zeg maar op het t-shirt hebben. Dus die wordt nog aangepast. Ik zal even de verschillen laten zien. Ik heb namelijk shirts die gewoon zeg maar korte mouwen hebben. Die komen tot hier. En op zich vallen ze ook wat langer. Ik ga even de camera neerzetten zodat ik het goed kan laten zien. Ik doe altijd de shirts gewoon in mijn broek. Maar dit is bijvoorbeeld een S'je die ik aan heb. En zoals je ziet zijn het vrij grote t-shirts. Normaal zit ik een beetje tussen een XS en een S in. Dus ik had eigenlijk ook wel een XS aangekund. Dat is dus zeg maar dit modelletje. En de printjes die ik daarvoor heb zijn deze heb ik volgens mij ook nog in een crème kleur. Deze met een leuke print van de bergen. Van hetzelfde model heb ik ook nog dit t-shirt. Ja, de shirts die ik heb zijn er vaak ook allemaal in verschillende kleuren. Dus deze heb ik volgens mij ook nog in het crème. Een beetje beige kleur. Deze met een leuke tekst erop. En deze heb ik volgens mij ook nog in het zwart en in het wit. Half mom, half koffie. Deze is een beetje gekreukeld, want ik had hem dus zo van de waslijn afgehaald en verder niks mee gedaan. Maar deze vind ik dus zelf ook echt heel erg leuk. Sunday Running Club. En deze heb ik ook in het wit nog op de webshop staan. Dan heb ik deze. Maar van deze wordt ook het printje aangepast. Want die staat er nu ook vrij groot op. En hij komt er dus echt wel een stukje kleiner op. Maar dat is ook wel wat duidelijker op de webshop te zien. Deze is er ook volgens mij nog in het zwart. Dan deze. Dit printje.
Ook echt heel cute. Nou ja, de shirts die ik hier heb liggen, dat is allemaal van dat model. En nu zal ik even het andere model t-shirt aandoen om te laten zien wat het verschil is. Oké, ook deze heb ik zo van de waslijn afgehaald. Dus vandaar dat hij er wat gekreukt uitziet. Maar dit modelletje valt iets ruimer. En zoals jullie zien zijn bij deze de mouwtjes omgevouwen. Dus dit vind ik zelf ook wel echt een heel leuk model. En die heb ik dus met dit printje erop. Beach Club. Een beetje retro stijltje. Een beetje vintage. Dan heb ik deze. Deze is best wel gewoon lekker simpel. Ook super leuk om natuurlijk onder een lang vest te dragen. Voor als het wat kouder is. Met de tekst Dreamer. Deze heb ik ook in het zwart met een witte tekst. En welke ik dus ook heel leuk vind is deze. Die heb ik ook nog in het wit met blauwe opdruk. Kijk, zo kunnen jullie wat beter zien wat erop staat. Cocktail Party. En deze is ook weer met dat omslagmouwtje. En deze heb ik in 4 verschillende maten. In een XS, S, M en een L. Al deze andere shirts. Die met een normaal mouwtje, om het zo te zeggen. Die lopen van 2 keer XS tot 5 keer XL uit mijn hoofd. De sweaters en de hoodies die gaan van, ik dacht ook 2 keer XS tot 4 keer XL. Dus er zitten heel veel maten zitten ertussen. Dit is wel echt een van mijn favoriete sweaters. Met de tekst Mon Cherie. Deze heb ik in deze kleur. Maar ik heb hem ook nog in het roze met een witte tekst. En ik dacht dat ik hem ook nog in het zwart had. Deze vind ik zelf echt helemaal geweldig. De binnenkant is super lekker zacht. Ik heb dus normaal gesproken XSS. En dit is een S. En ja, zoals jullie zien valt die lekker oversized. En dat vind ik ook altijd wel prettig. Dus ze vallen wat ruimer. Ik zal ook nog even die andere kleur aan doen. En daarna de hoodies. Kijk hoe leuk ook deze kleur. Ik vind hem echt geweldig. Ik denk ook wel dat dit mijn meest gedragen trui wordt in als het wat kouder wordt. Nou, vanaf volgens mij morgen wordt het echt wel een flink stuk kouder. Ik ben er echt helemaal blij mee. En dan de hoodies. Nou, deze heb ik ook in een S aan. Dus zoals jullie zien valt hij ook gewoon lekker ruim. Aan de onderkant is hij ook vrij lang. Ook weer super zacht aan de binnenkant. En met deze print. Ik hoop dat jullie het zo goed kunnen zien. En die heb ik ook nog dezezelfde met een blauwe print erop. In de kleuren volgens mij crème. Wit heb ik hem ook volgens mij. En volgens mij die met de blauwe print heb ik ook nog in het zwart. Maar dat zouden jullie even op de website moeten kijken. En dat zijn ook allemaal ecologische producten. Zo zijn de t-shirts bijvoorbeeld van 100% biokatoen. De truien bestaat uit 85% biokatoen en 15% gerecycled polyester. En ze hebben ook allemaal een labeltje eraan dat het vegan is en organic. Zo'nzelfde hoodie. Dit is hem trouwens in het wit zoals jullie zien. Met deze print aan de achterkant vind ik ook echt heel tof. Deze trui heb ik ook nog een beetje in het groenig. Die ga ik ook even laten zien. Dat is deze kleur. Ook mega leuk. Alleen bij deze had ik de druk verkeerd doorgegeven. Dus vandaar dat deze opdruk erop zit. Maar deze print van deze witte trui die komt dus ook op deze hoodie op de achterkant. Maar ook super leuk kleurtje. Het zit een beetje tussen het grijs en het groen in. En mijn webshop die komt morgenavond online te staan. Dus ik ben heel benieuwd wat jullie ervan gaan vinden. Ik ga in ieder geval ook een kortingscode met jullie delen. Want met de code Carlijn15 krijgen jullie 15% korting op alle items. Normaal gesproken is het 2 items voor 10% korting. En als je 3 items aanschaft dan 15% korting. Maar nu heb je dus ook al vanaf 1 item 15% korting. Dus ik zou zeggen neem zeker even een kijkje. Ik ga de link even delen onder mijn vlog. Dus daar kunnen jullie hem terugvinden. En ja, even kijken. Wilde ik nog wat meer vertellen? Nou ja, op Instagram kunnen jullie me ook volgen. Dan zal ik ook even hieronder in de Instagram pagina benoemen. En zo kunnen jullie ook op de hoogte blijven als er nieuwe items of nieuwe printjes op de webshop komen. Dus ik zou het heel leuk vinden als jullie me ook daarop zouden volgen. En voor de rest ga ik hiermee de weekvlog afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Zo ja, doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn YouTube kanaal. En tot volgende week weer.